Nou, hij een jubileum dit hier. Ja, dat is een hele eeuw, jongen. Dat is een waanzinnige tijd. En dat is opgebouwd vanuit suiker en koffie, maar suiker en koffie suitelie. Ik ben er nu 15 jaar bij. Ik heb er altijd al een heel gevoel bij dat het nodig is dat wij die mensen helpen. Dus het is weer automatisch dat ik erbij ga. En zo, dan werd ik 24 en dan moest ik er eigenlijk uit. En ik wilde er net uit. En toen zei ik van, nou, ik ben het hele jaar 24. Maar na ze vergaderd en dan mocht ik 2 jaar langer. En had ik zondag weer, dan moest ik eruit, zeiden ze toen. Ik wilde er leven net uit. Wat is hier zo leuk aan? Nou, de baan aan elkaar. Een mooi stel vrijwilligers. Alles is vrijwilligerswerk. We zaten een betaalde kracht, dan komt de stap te maken. Maar dit, dat is het meisje in allen dusten. Dat is het voor die mensen, dat zij breien hebben. Of eten hebben. Nou, dat vind ik heel belangrijk. Ja, je vindt het wel leuk om onder de meesten te wezen. Ja, dat heb ik nodig. Ja. Maar dat kan je wel jaren. Vroeger hier de wereld wel een beetje duf imago of zo. Ja, klopt dat? Ja, geitenwolle sokken imago, hè? Ja, daardoor is het net als hele zeker. Nou, moet je een beetje voorzichtig brengen natuurlijk. Ja. Maar dat weer ooit was zo. En dat is een imago wat we eigenlijk al lang niet meer willen. Maar ja, het hinkt nog wel ergens wat in de loft bij sommige mensen. Maar ja, dan moet je toch echt in een winkel komen en in de winkels van een wereldwinkel. Dat is juist gewoon dat het net meer het imago is. Hoeft te wezen in ieder geval. Ja, nee, die moet er echt uit, hè. Dit is de wereldtas. Ja, 80 lang had er mij geweest. En nu is het op, want daar kan niet meer bij, zeiden ze. Maar dan ga ik gewoon hieronder weer verder. Hier is nog wat plak en hier is nog wat plak. Dat is ook een virus, dus, maar daar ben ik geen middelen voor, dus dat bloedt gewoon. Nou, zo reis ik maar terug en zolang het mijn voeten niet goed doen, dan bloed ik dat gewoon aan. Alleen dan met de corona heb ik 4 reizen en die moest ik uitzetten, want ja, dan gaan we weer terug. Maar we hopen betere tijden, hè. Nou, dit moest ik zelf mennen. En toen dacht ik iedere keer dat weer door de drek heen. En ik dacht, nou ging ik onderuit, nou ging ik onderuit. Nou, maar gelukkig, ik had heel en ik ben net omgegaan met de beesten. Je doet wel aan alles maai. Ja, dat is het mooiste, hè? Ja, ik ga een keer op een struisvogel zitten. Toen zeiden ze van in de bus, nou Charlie, was je wel op een struisvogel zitten? Oh ja, wel zei ik. In Zuid-Afrika weer dat. En maar dan vregen ze toen in de bus. Nou, dan weer er zo'n podium, dan moest je op staan. Dan ging ze op dat beest zitten en ik pakte hem zo bij de halsbeet. Nou, want ik dacht, dat is niet eens hier geen hand voor, dus zo. En dan zei nee, dan moest hem zo bij de vleugels pakken, nou. En dat beest begon te draven, verschrikkelijk. Oh, ze zit ik bovenop dat beest. En de meesten op de tribune hier in lol. Maar toen kwam een gelukkig letter rondheen en een kerel en die had het beest bij. Prachtig. Dat nooit weer, maar had die.